De militairen zitten roenom in de provincie, onder andere hier in Haas. Er wordt een veldhospitaal opgebouwd en al het eten en de bronstof van de verskate voertuigen worden hier opslaan. De militairen zien je als stabilisatiemacht. Oefenen maar je inzet de rest rond te brengen in een bepaald gebied. Daarom worden Frieske burgers zo vol mogelijk belutsen bij de oefening. De stabilisatieoperaties zijn operaties waarbij we tussen de mensen, voor de mensen, door de mensen werken. En de interactie met de lokale bevolking in een inzetgebied is daarbij cruciaal. Als die mensen vinden dat wij het goed doen, dat wij die vrede brengen, dat wij die veiligheid brengen, dan doen we het goed. Nou, we verwachten niet van de Friezen dat ze zo ver meegaan, maar we gaan wel de uitdaging aan. En als Friezen beproefd willen worden in de oefening, wat voor reden dan ook, een voertuigsearch of anderszins voelvrij, stap op ons af, voor zover wij dat al niet naar de Friezen doen. En doe mee. Het leger had het door een middelgrote oefening. Er is keersen van Friesland omdat de basis Havelte dicht in de buurt leidt. Boven dat biedt het Frieske Longskip genoeg uitdagingen voor de militairen. Nou, het nut van de oefening is dat we bij een daadwerkelijke operatie, een ernstige operatie, de drills en skills goed beheersen. Dus voor de eenheden die nu aan het oefenen zijn, dat is het 44e Infanteriebataljon en de 43e Brigade Verkenningseskadron, dat die goed in staat zijn dit soort operaties uit te voeren. Oh ja, de naam van de oefening is Dutch Bison.